Goedemiddag en welkom bij de eerste aflevering van het 10e seizoen van het vastelovend programma Door Gonverweer. Voor het eerst sinds een aantal jaren stond ik eigenlijk aan het begin van het seizoen met een heel dubbel gevoel. Want helaas, ook dit jaar kunnen we de vastelovend niet beleven zoals dat we hem eigenlijk heel graag zouden willen beleven. Heel lang hebben we ook gedacht, kan er wel überhaupt iets gooien worden? Er is eigenlijk niks, maar toch ook weer wel. Toch zal het op 27, 28 februari en eind maart vastelovend zijn. En op dit moment kijken eigenlijk alle verenigingen of er überhaupt nog wel iets plaats kan vinden. Maar ik stond hier met nog een ander dubbel gevoel. Want aan het begin van het nieuwe jaar is mijn pap Leon, zoals dat de meesten hem kosten, mij ontvallen. Een vastelovend man met een gouden hart voor de wierte vastelovend. Iets wat hij mij natuurlijk met uitermate vakkundigheid met de paplepel heeft ingegeven. Maar dan ga je wel nadenken, wil ik dit seizoen wel een programma gaan maken? Maar ja, ons pap zou niet anders gewild hebben dat ik, wat er ook gebeurt, het programma zou maken in het belang van de wierte vastelovend. In een heel kort tijdsbestek heb ik samen met mijn team een begeer het voor elkaar gekregen om wat op touw te zetten. En al heel veel jaren helpen die mij om dit programma te kunnen maken. En ik wil nu alvast zeggen, bedankt ervoor voor die aantal dagen dat we al bezig zijn geweest om dit te kunnen maken. Daar ben ik echt enorm groots op. De komende 4 weken gooi je ook een heel ander Door Gonverweer zien dan dat je van mij gewend ziet. Maar zeker niet minder schoon. Want je moet gewoon kijken in kansen. Samen hoor je voornamelijk de vastelovend levend. En in de komende weken ga ik dan ook in gesprek met oud-prinsen, optochtdeelnemers van toen en van nu. Ik zet onderwerpen tegenover wie ze nu in zijn werk gaan. En vandaag heb ik onder andere een oud-prins uit 1975 bij me te gast. We gaan kijken wie het er vroeger aan toe ging bij de Bonte Oventje. En wie is dat eigenlijk op de dag van vandaag? Wat zijn nou die verschillen ertussen? John Koppen van Vastelovendvereniging De Werkscup, die komt ook hier in de studio. Die komt kallen over de verenigingsmedaille die de vereniging heet. Daar later meer over. En ook muziek kan natuurlijk niet ontbreken in Door Gonverweer. Vandaag een meisje wat geboren is in Maastricht, opgegroeid is in Elslo en vorig jaar in de finale van het LV-casting Claire Dekkers. Ik zeg welkom bij seizoen 10 van vastelovend programma Door Gonverweer. Nog een jaar, toestel ik al alles klaar. Weer een supergoed idee, dus veel vliegerij door zee. Daar klinkt kerstmuziek goed in garage, ieder avond aan een stuk. Lieve God, bespaar ons zijn blamage, laat ons nog het morgen bezittelijk. Hou me, kijk naar voren, kijk naar voren. Kijk naar voren, leef in eigen fantasie. Zet de allerlaatste bondje kleuren en de puntjes op de i. Kijk naar voren, breng de nacht van vastelovend iedere avond kort erbij. Nog een week, neem een schip nog een kijk. Want verwijten allemaal, echte maskers uit de bal. Boom en slagers gaat van alle kant, bek me nog niet op en op. Door de zweet van jakken langs de wijn, want die dromen onverschrokken door en door. Kijk naar voren, kijk naar voren. Kijk naar voren, leef in eigen fantasie. Zet de allerlaatste bondje kleuren en de puntjes op de i. Kijk naar voren, breng de nacht van vastelovend iedere avond kort erbij. Wil ze het van binnen kriebelen, als het wachten wie er geit. Zet de oren al te giebelen, wekken man je jaren al te wiebelen.
is tijd voor Wees met Oud Prins. En door gewoon de komende weken in gesprek met Oud Prinsen om terug te kijken op het prinsenschap wat ze hebben mogen beleven. Vandaag gaan we wel heel ver terug in de tijd. Naar het jaar 1975, wie dat Shell de eerste de prins wordt van Vastelandvereniging de Spookjegers. Shell, goedemiddag, welkom. Goedemiddag. Weet je het nog, wie dat je gevraagd werd om prins te worden? Ja, dat weet ik nog heel goed. Ja. Wie ging dat in zijn werk? Ik was toezig. Zat toen nog half boerderij, half werken. En dan komen ze mij toe vragen. Dan was een goeie ooikleier aan. Stonken een beetje nog naar de werkers. En we komen de het vragen, zeggen ze. Ik zeg, dan barst maar eens los. Dus, En toen kwam de hamvraag. ja, dan kwam de hamvraag. En toen overleed even met de vrouw. Ja, en ik wist dat er niet zo heel veel kandidaten waren in dat dorp. Dus toen maar direct ja gezegd. Ja, maar had je niet zoiets van wie komen ze eigenlijk in godsnaam bij mij terecht? Ja, dat zat er al aan te komen. Dus dat vermoed je nog wel. Ja, dat ging ook rond zeg maar in de dorp van, daar zou je misschien wel eens prins kunnen worden. Ja, Zijn je ook altijd een grote vastelandveerder ook geweest? ik was er tenminste altijd bij. Was er altijd bij? En nu, dat is weinig carnaval die ik mis. Ja. Dus of ik moet ziek zijn of... Dus het zit er nog steeds in ieder geval heel erg in. maar we zijn er nog altijd, de vrouw ook, altijd erbij. Kijk, nou dat is heel erg schoon. Ja, wie is dat in de jaren 70? Want we hebben het over het jaar 1975 dat je prins was. Wie is dat in zo'n jaar prins te zijn? Want dat is heel anders ten opzichte van nou, er is zoveel veranderd. Ja, dat is in ieder geval niet zo druk. Dus dat valt sowieso wel met. Mm. En we gingen ook nooit zoveel de goed, dus, want dat waren maar een paar plaatsen. Ja. Heel oertungelen. En en Wiert. Maar Luuk stond je op. Ja. Of de Zweeloeren. Ja, is weer over. Ja. Anders komen we naar Nee. van. Dus eigenlijk een beetje de verenigingen zeg maar, die om Zwaarbrugge liggen, zeg maar, Ja. daar ging je dan eigenlijk iedere keer naartoe. Had je vroeger in dit tijd ook al recepties? Nee, die worden nog niet. Niet. Was dat alleen bij Uxo of was dat overal? Hier de stad, die heim is, ja, dat weet ik niet of die toen een receptie hadden al. Nee. Ik weet wel dat we in 80, dus nog, Jan Smit, die is de eerste receptie gehoord. Ja, oké. En Ja. die waren toen direct goed bevallen. Ja. Maar goed, maar in de tijd zeg maar zelf, dus echt in de jaren 70 was het dus niet zo dat je recepties had. Maar ging je wel bij andere verenigingen gewoon op bezoek? Ja, Dat wel. ja de Zweeloe, of weet je die van Kind. Daar zijn we toen De wel werkschip. geweest. Ja, de Ja. werkenschap. Ja. Dat waren de les 70. Daar zijn we de kreeg geweest. Ja. Ja, oké. Hey, maar goed, dus dat je dan geen receptie had, kreeg je dan wel bijvoorbeeld van andere collega-prinsen een ludiek cadeau? Ja, hoe nu of die komen gewoon met prinsen uitroepen, dan komen die hoor. Of voor de carnaval hebben we altijd dan soorten voor de carnaval, omdat zondags iedereen naar Weert ging. En 's morgens gingen ze naar Rooi of naar Weert. Dus dan was soorten zoals een Zwaarbrugge eigenlijk boven bruiloft. Ja. Dus dan was er altijd dans en dan waren ze daar druk. Ja. En dan komen ze nooit, ja, dan kreeg ze dan nog eens een van die andere prinsen die komen. Mm. Maar dat was het dan eigenlijk ook? Ja. Ja, Ja. dus want nou tegenwoordig ga je zeg maar gewoon naar de receptie her en ja, die prinsen werden echt overlaaien met de gekste cadeaus natuurlijk. Ja, joh. Maar dat had je gewoon echt Dat op dat was moment toen niet. niet, Nee. Had je wel iets waarvan dat je nou zegt van goh, dat is toch even wat heel bijzonder wie ik dat heb metgemaakt? Ja, dat gebeurde van alles dus. Ja, maar hij gaat niet specifiek een ding hoe dat je van zegt van nou ja, dit is me altijd bijgebleven, dat was zo hilarisch. Het schoonste is, dat was Frans Kardinaal. Dat was de vader van Theo. Mhm. Die was ook altijd bij, die was bij de boerenkapel. En die was altijd in voor een geintje en hij had altijd plezier. En de mensen leefden er eigen op. En dan horen we aan het spelen en dat was bij hier in Weert, in Zaal Everaars. Daar waren ze ook gaan doen en daar zouden we dan ook. En dan hoorden ze muziek aan het maken en toen keken ze bij Frans op een ding en dan was hij op met hem bloos, maar hij had al een andere partij voor zich.
Ja, en wie dat er goed kwam, ja. Iedereen laag lubbel, maar Ja. Frans zelf ook. Maar daar stiekem natuurlijk dan al een paar gaatjes. Die dronk er gewoon op los. Ja, natuurlijk bij een geboren kapel gewoon, hè. Natuurlijk zo bij. Ja. De medailles in dit tijd. Dat is natuurlijk ook heel hè, tegenwoordig ga je schoon medailles met allemaal schoon kleurtjes erin en de gekste figuren. Wie zocht dat vroeger voor Ruud? Ja, ik ga er zelf 2 en dan kostte ze kiezen. Een rode of een blauw. Oké, ja. Dus, dat was de originele medaille van de spoken. Dus als de prins, of bij de roodworst, dan kreeg ze er zo in. Ja. Dus, maar dat was het algemeen. Ja. Dus, Oké, ja. Ja, heel goed. Ook wel bijzonder om te zien dat zo veranderd is. Dat je hè, van een vrij klein medaille, zeg maar, tegenwoordig nog toch wat groter, ook zwaarder rood. Qua figuur en zo ook een stuk gekker. Als dat je dan prins afziet, want dat is natuurlijk ook altijd toch wel een dingetje. Zie je toen een beetje in een gaat gevallen? Zij je 's middags wakker werd? Ja, dan had ze met elkaar van, ja, het zwaardere tijd gehad met veel met, want ik ging eigenlijk altijd op stap. Ja, maar ga zeg maar niet dat je de dagen nadat je geen prins meer wordt, dat je wakker werd en dat je dacht met van, tju toch, wat moet ik nou vandaag gaan doen? Nee, dat is niet, maar dan ga je druk zat. Ja, je druk zat. Dan ga je weer kindjes doen. Dus de tijd ook. En met die vond je dat prachtig toen. Dus je ging eigenlijk van de ene festiviteit ging je gewoon door het dagelijks leven wie het altijd is geweest. Ja. Nou, wel ziek dat we eens een keer mochten kijken in de jaren 70 wie dat is. Want ja, ik was er toen nog niet, dus ik heb er helemaal geen beeld van natuurlijk. Maar ik vind het erg schoon om te huren. En zeker in een dorpje, want ja, je zegt het zelf al, er was gewoon heel weinig. Je ging wel naar andere verenigingen heen, maar dat is het dan natuurlijk ook. Ja. En dat dorp leeft dan ook eigenlijk iedereen met. Dus dat was wel zo. Ja. Dus de hoor wel door het strubbelingen, maar dat leefde wel met. Ja. Je hoort ook een beetje bij natuurlijk. Hè? Dat mogen natuurlijk. Hè? Ja. Zullen we, normaal als je altijd gewoon een prins van no hebt, dan vraag ik hem altijd van, goh, knal je even nog de vies eruit. Jij zult hem ongetwijfeld ook nog wel weten wat hij uitgaat. Ja, ik ga er een paar. Hoe gaat je er een paar? Omdat je af en toe, als het niet botterde, en dan vroegen ze het mee en dan was het met een of ongeeen, zijn we samen een. Ja. Maar het was er ook goed van doorheen en met een en ongeeen. Ja, Dus, dat kon zeggen gewoon alle kanten weer op. Dat ging alle kanten. Ja. En dan worden ze wel eens lastig, maar het was gezag. Ja, nou ja, dat was het weer. Ik heb als pap meegemaakt in 2015 bij de Kastielierwoord. Daar hebben ze ook behoorlijk wat werk mee gehad. Dus hoor je niet van te schamen dat je ook dat soort dingen hebt gedaan. Nou, eigenlijk gewoon, Sjal, dat je hier naar de studio moet komen. Om eens een keer een kiekje te geven in het prinsenschap van de jaren 70. En ik gewoon nog bedanken. En ondanks, en we weten niet of er natuurlijk nog wat gaat gebeuren, maar mocht er wat zijn, wens ik toch een hele goede vastelovend. Ja, dat hopen we. En de rest weer ook allemaal. Goed. Succes. Ja, helaas, dit jaar is er geen optocht door de straten van Weert. En dat geeft ons natuurlijk de kans om eens te gaan kijken wie dat er nou vroeger aan toe ging bij de verenigingen. Want wie bouwde die nou een wagen en wie giet dat allemaal in zijn werk? Is er ten opzichte van nou heel veel veranderd? De bedoeling is eigenlijk dat ik de komende weken een oud-optochtdeelnemer heb. En een optochtdeelnemer heb die no actief is. Vandaag hebben we helaas maar, helaas, en ik ben er echt wel blij mee, zo moet ik het eigenlijk ook zeggen, gewoon een optochtdeelnemer van vroeger. Cor Gerrits. Cor, goedemiddag. Cor, jij was gemocht even de microfoon zo hoor je. Jij zat vroeger bij de Flabbersen. Dat klopt, ja. Nu ben ik heel erg benieuwd, Cor, of dat jij mij eens kunt vertellen wie dat er nou vroeger aan toe ging om zo'n creatie te bouwen. Ja, wij heel goed gelukt even erin naar de goede ideeën en zo goed werken. Ton Pieters. Ja. Nou, dan zie je dat allemaal op papier uit stond, dan ging even bijeen zitten en dan wanneer beginnen even materiaal bijeen halen. Dus, ja, want over wat voor een grote groep hij het dan? Ongeveer, hè? Ja, met de vrouwen en de mannen bijeen, dan kan je toch wel van een 18, 20 man. Oké, ja, dat is toch buurlijk, ja. Ja. Dat is buurlijk, ja. En ook iedereen altijd heel actief met bouwen? Of waren er ook mensen bij die dachten van, nou ja, voor mij hoeft dat niet zo, ik doe wel op een ander gebied iets? Nee, dat wordt toch wel allemaal samen bouwen. De vrouw die niet.
Je moest het lekker kleiner of zo maken. Weet Ja. je het. Maar gewoon de bouwen op zich deden we gewoon met een groep van een maand of 4. Maand of 10. Ja, want wie ging er dan te werk, Cor? Ik bedoel, ja, wie vroeger bijvoorbeeld een kop gemaakt werd, dat is heel anders dan wie dat het nou is. Ik weet niet wie ze het nou doen. Nee, we kunnen het helaas niet vragen, maar Nee. dat hebben we natuurlijk keer gedaan. Maar wie ging dat vroeger in zijn werk om een kop te maken van een wagen? Ja, je begon goed. Je ging naar de werf, betonijzer halen. En dan even op de grond even uitgetekend verschillende ringen. Dus kwakruutjes. Nou, die deed je dan gewoon vormen. En dan ging je gewoon kijken van met stegerpiepjes of zo. Deed je dus ongeveer het model maken wie het moest weren. Ja. Nou, en als dat dus grote deel klaar stond, ja, dan deed je, was je met de gaas. Ja, en dan een kippengaas eromheen Kippengaas en dan eromheen. plekken met... Plekken eerst met gezet en dan, Ja, waar je het gelukt even in weer een drukkerij rijden, hoe dat je dus veel papier kost gaan halen. ja, dat scheelt zo wel, ja. Dat scheelt je. Ja. Nee, dat was wel een hele fijne tijd. En allemaal samen. Ja. En zo'n kop dan bijvoorbeeld, ja, sta je op de wagen uitstond, zorgen ze er dan ook voor dat het een beetje kost bewegen? Of wordt het gewoon allemaal stilstaan koppen? Nee, de beweging die moest er zo'n meer al in zitten. Mhm. Dat begon je eigenlijk als tijd aan het bouwen wordt, deed je dat eigenlijk automatisch. En dan keek je of dat je allemaal beweegt, je ogen steeds. Dus, dan zeggen een gedeelte klaar had, werk je het dan nou nog. Het kost misschien eens een keer links of rechts wat te zwaar zijn. Mhm. Dus dan moet je het gewoon wat aanpassen, dat lukt je wel. Ja. Maar je dan bijvoorbeeld, als je zo'n optochtdag goed lopen, hè, je zit je aan het opbouwen, zie je er dan ook wel eens tegen aangelopen met van, het werkt niet. Datgene wat we eigenlijk bedacht hebben, wie het moet bewegen, het werkt Dat niet. hebben we ook gehad, ja. En wie los je dat dan op? Ja, een vuurbeeldje bijvoorbeeld. Even de wagen haaien van die sneeuwpoppen. En daar hebben we dus ook armen aan gemaakt. En op een gegeven moment worden dat 2 grote schieven die draai je tegenin in. En worden we dus meer aan het papieren. En ja, toen kwam met de arm zo, dan hangt die kwam er tegenin. En dacht, oh, dat gaat niet. Nou, dan heeft er gewoon een stuk van afgeknipt. Oké. En we zeggen dus een hoos, een wand Mhm. opgemaakt. Gewoon opgevuld met Ja. papier. Nou, dus zei je en een arm, dus een 40 centimeter kort hoor. Ja. En nou, even natuurlijk een stap terug, hè, want gaat je optochtdag, maar wie lang van tevoren begon je met bouwen? Want ik huur tegenwoordig best wel vaak van de verenigingen dat die de dag van tevoren nog best een hoop moeten doen om uiteindelijk de optocht te kunnen lopen. Ja, maar we begonnen toch al appetit. Dus ik ben, ja, wanneer begonnen we eigenlijk? Als dat een helftje van een helftje geweest wordt. Ja. Dus dan moet je de loods in en materiaal bijhalen. Dus Ja, maar dat dan, moet je eigenlijk heel lang gaan. ja, maar dan had je eigenlijk vaak al wel de ideeën klaar, zeg maar, van dit gaan we doen, zodat je er ook dan ook kunt werken. Ja. Ja. Gooi je op de dag van vandaag ook nog nou? Ja, we hebben nu natuurlijk helaas al even geen optocht, maar zie je wel nog een liefhebber die geregeld gaat kijken? Ja, ik gewoon alle jaren kijken, want ik zit in de jury. Ah, kijk. Dus dan heb je er natuurlijk nog volop mee te maken. Ja, dan volop. Ja. Maar wie kijkt je er dan tegenaan, Cor? Want ja, natuurlijk, hè, de technieken zijn natuurlijk vele malen beter. Je ziet gewoon heel schone creaties tegenwoordig. Hè. Ook uit Brabant en zo komen er schone creaties deze kant op. Wie kijkt je er tegenaan als je dan zo'n creatie ziet? En gelegd zet neer een creatie die je zelf hebt gehad vroeger? Ja, vergeleken ik het eigenlijk niet. Ze hebben nu veel meer, zeg maar, mogelijkheden. En misschien ook meer centen dan wij toen in die tijd. Ja. Dus door zeg maar hoe je vroeger met gewoon tandwielen en misschien zelf moest trappen om iets te laten bewegen, kennen ze tegenwoordig op een andere manier. Ja, hartstikke schoon. Ja, wel leuk om eens te huren wie dat vroeger bij jeugd aan toe ging, want dat zijn toch weer heel andere tijden dan dat we nu zitten. Ja, ik begon met een idee. Dat is meestal wel eindig. Dus dat is meestal eindig. Nou, dat dus uit, dan ging je dus een beetje uitwerken. Wanneer beginnen we? Wim zuidje over. En dan spullen op je naadje. En dan ging je dus, de loods in. En dan begon je eerst eigenlijk het geraamte te maken van het giel. Ja. En zo bouwt je het heel stilletjes aan toch op. Ja. En ja, de ene deed dit en de andere deed dat. Dan gaat je bij die worden formidabel met plekken. Of met verven. Nou, dan... Ja, alles bijna heeft toch wel een groepje wat ze normaal stongen. Ja, zie je het eerder gewoon zijn eigen kracht. Uiteindelijk dus gewoon een wagen te bouwen. Ja.
Nou, hartstikke schoon, Cor. Leuk om eens terug te kijken op de tijd van de Flabbersen. Ja, Want dat is toch inmiddels alweer even geleden. Ja, dat is een tijdje geleden. Nou, maar het is allemaal goed blijven hangen wie dat het eraan toe ging. En dat is heel was schoon. een hele schone tijd. Ja. Mis je het dan ook wel een beetje? Nou, af en toe. Het bijeen en dan een zaterdag, ja, de hele dag eigenlijk wat er horen in de loods. Ja, flesje bier erbij, lekker bouwen. Ja, bier. Wordt bezig, hè. Bouwen was echt belangrijk. Zaak, Ja, is gewoon. Fijn, Cor, dat je even erover moet komen vertellen over de tijd van de Flabbersen. Graag gedaan. Ja, en ik hoor nog, als er hopelijk wat is, toch een hele goede vastelovend mensen. Hetzelfde. Goed, dankjewel. Jo, houdoe. Ik zie nog wel in dat alle zang is gescheiden, wie ze het wils of wie ze het huis gedacht. En ik begreep ook best dat steeg het niet meer weet wie het nu is niet wat steeg verwacht is. Dus om nu in en telpen stien of 11 en wie hou vol, hou vast. Er is altijd nog mijn arm naar niet herpast. En nog altijd mijn schouder dat ik graag houd. Al is het maar forever. Het is geen geheim dat alle zangers liegen wie ze het wils of wie ze het huis gedacht. En ik begreep ook best dat natuurlijk liegen stig nu maar wist wat stig nog kens bereiken. Dus om nu in en telpen stien of 11 en wie hou vol, hou vast. Er is altijd nog mijn arm naar niet herpast. En nog altijd mijn schouder dat ik graag houd. Al is het maar forever. Hou vol, hou vast. Er is altijd nog mijn arm naar niet herpast. Al is het maar forever. Al is het maar forever. Hou vol, hou vast. Er is altijd nog mijn arm naar niet herpast. En nog altijd mijn schouder dat ik graag houd. Al is het maar forever. Hou vol, hou vast. Er is altijd nog mijn arm naar niet herpast. Al is het maar forever. Al is het maar forever. Hou vol, hou vast. Claire Dekkers, geboren in Maastricht, opgegroeid in Elslo. Ja, ik heb goed mijn huiswerk gedaan wat dat betreft. Ik wou je zeggen, goed het huiswerk gedaan inderdaad. Een jong bloemke die eigenlijk aan een mooie carrière eigenlijk voor het zingen staat in de Vastelovens. Ja, dat mag voor hopen. Ja, tuurlijk. Ben je toch eigenlijk aangespoord om te gaan zingen? Want het is ergens vanaf gekomen. Het is ergens vanaf gekomen en dat is toch ook wel weer een tijdje geleden. Ooit, wie ik nog kleiner was. Nou, is nog zo'n lief klein kleertje, Boris. Wie ik nog een klein kleertje was. Lief weet ik niet. Nee, toen zag ik Katja Hens.
En ik koos toevallig een liedje van haar, helemaal om mijn kop. En dat zei ik ook tegen haar, voordat ze opging. En toen zei ze, oh nou, dan ga je zo dadelijk lekker met mij de bühne op. En dan mocht ik dat liedje met zingen. En ja, toen was ik eigenlijk wel verkocht. En dat gebeurde dekker. Vorig jaar ook tegenkwam. Hop, kom maar met. En ja, zo is het toch wel geboren. Ik kreeg mijn paar jaartse liedjes. Ik deed eens met aan het KVL. En dat beviel zo goed. Dat ik daarna doorgestroomd ben naar TVK. En, ja, toen was het virus helemaal overgeslagen. Precies. Helemaal overgeslagen. Ja, sommige mensen denken, ook gelijk bij de naam Claire, heb ik daar niet alles eerst gehuurd? Ja, dat klopt. Vorig jaar LVK-finale. Ja, inderdaad. Kijk naar voren, ja. Goeie reacties op gehad, hè? Ja, gelukkig wel. Ja, daar word ik echt heel erg verrast met. Ja. En nou weer met een heel schoon no-liedje. Ook weer meedoen aan het LVK. Ja, dat klopt. Een keer iets anders ook, hè? Het is echt heel anders, ja. Dat was ook de bedoeling voor Wilde Agnes even. Gaat anders is anders. En Thij Wessels, dat het geschreven heeft, dat was ook zo van, nou, ik ga echt het maken, dat zoek eens doen. Maar niet zo snel als Agnes. En ga echt wat wie dicht past. En ik denk, nou, laat me verrassen. En dan komt dit uit. En ik denk, ja, dat vind ik ook echt... Ja, zelf vind ik dat heel erg leuk. Ja, is hij dan nog de persoon die alle liedjes voor dich dan doet schrijven? Of dus ook zelf? Niet alles. Toevallig inderdaad vorig jaar mijn LVK-liedje geschreven. Dit jaar ook weer LVK. En tussendoor heeft er ook weer een liedje geschreven voor Boete de Carnaval om. Dat komt door dicht. Maar ik heb ook wel eens een liedje door Frans Hermans laten schrijven, bijvoorbeeld. En zelf covers, toen ik dan in het Limburgs vertalen, dat lukt me dan wel nog zelf. Ja, dus kun je een beetje van alle kanten wat dat betreft. Eigenlijk wel, ja. Ja. Nou goed, ik kan me voorstellen dat de allergrootste wens is natuurlijk die LVK-finale uit te winnen. Of misschien toch anders. Nou ja, stiekem zou ik dat wel heel chic vinden, ja. Maar gewoon überhaupt al in zo'n finale staan, dat hebben ze al gewonnen. Ja, dit is natuurlijk ook het hoogste podium wat ze kunnen halen, hè? En de Limburgse vastelovend wel, ja. Ja, ook voor dich natuurlijk gewoon wederom een heel raar seizoen. Geeft het dan wel kansen om andere dingen te doen of dat ook weer net niet? Nou ja, het is moeilijk inderdaad. En het is gewoon pakken wat pakken kent. Als jullie inderdaad van radiomakers of televisie of zo zeggen, kom we gewoon gaan organiseren of een livestream. Ja, daar ben ik er zeker voor in. Maar ja, het allerleefste steeds natuurlijk op die bühne. En dat gaat gewoon niet. Nee. Maar goed, ik hoor in ieder geval niet te twijfelen wie dat echt belde om te vragen, kom hier. Nee, zeker niet. Nou, super dat ze er best. We zijn er heel erg blij met. En we gaan sowieso nog een keer van het genieten. Dankjewel. Ik heb de laatste weken aan een mooi bijeen geschaad. Vastelovend, kom en stel me Vastelovend, stel mijn hart, want het meisje dat wacht met smart. Kom weer maken, ene start. Vastelovend, stel mijn hart. Ik heb zo lang gewacht op deze gekke nacht. En straks nu michtig met een noos, dan maken we weer een spring ontzettend jaloers. Dus heb ik de moed bij jij geschaft. Vastelovend, stel mijn hart. Ik ben verliefd op mijn hartedief. Vertwijfeld schreef ik een liefdesbrief. Geachte vastelovend, noem op het maar een stroet. Ik ben alleen vanavond, dus doe eens met me goed. Vastelovend, stel mijn hart, want het meisje dat wacht met smart. Kom weer maken, ene start. Vastelovend, stel mijn hart. Ik heb zo lang gewacht
op deze gekke nacht. En straks nu mächtig met naar huis, dan maken we weer een spring ontzettend jaloers. Dus heb ik de moed bij je geschafft, was de loven, stel mijn hart. Op een dag, toen bracht hij mij verslag. En goed beslagen zag je gans gewaar. Du hast mich letzt geschreven, wat ik zwaar goed beveelt. Nu zoekt ik een leven, der ook van juiste heel. Op vastelavond bedankt voor de les, ik doe nou avond minuutjes de best. Dan klinkt mijn liedje van hap overal, voor een jong der mijn hart stellen zal. Vastelavond, stel mijn hart, want een meisje dat dacht met smart. Kom weer maken, een stap. Vastelavond, stel mijn hart. Ik heb zo lang gewacht op deze gekke nacht. En straks nu mächtig met naar huis, dan maken we weer een spring ontzettend jaloers. Dus heb ik de moed bij je geschaft, vastelavond, stel mijn hart. Dus heb ik de moed bij je geschaft, vastelavond, stel mijn hart. Oeh, yeah. Een onderscheiding bij de vastelovend, dat is heel normaal. We hebben het er ook dekker over in de uitzending als de prins een schoon onderscheiding heeft. Maar er zijn ook verenigingsmedailles. En dat gaan we de komende weken bespreken. Bij mij in de studio John Koppen van Vastelovendvereniging De Verkskop. John, welkom. Goedemiddag. Goedemiddag, Rob. Ja, jij hebt er een aantal metgenomen. Je zit er zelf erop gegangen. Je hebt je bananendozen leeggehaald. En we hebben er een aantal liggen. Ja, we kunnen ze niet allemaal bespreken, John. Maar laten we ze snel even kort doorlopen welke dat het zijn. En dan lichten we er even 1 of 2 uit. Dat is prima, wat het precies is. Dat is prima. Deze, dat is een soort van pink eigenlijk. Hè? Wat Ja. zijn we precies? Nou, je ziet jo een verken op. En dat is de orde van het krulstertje noemen we dat. En dat krijgt je immers de een paar jaar bij ons actief is in de vereniging. Ja, dus snijden echt over een jaar of 5, zowat. Ja, 5, 6. misschien nog niet. Misschien ook nog niet eens. Ja. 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 Oké. Nou, als je langer lid ziet, want dat ziet er ook fijn op, dan kon je bij zo wat uit. 1 keer 11 gooit je juist al bij me aan. 2 keer 11 en 3 keer 11. Dan krijg je er zo een. Ja. Dat je fijn kunt opspelden. Ja, dan hebben we weer een andere. En dan zie ik opstaan orde van het Verkenscupje. Ja, dat is ook weer een waardering naar de persoon toe die bij de veel voor de vereniging doet. Na een aantal jaren, pakweg 5, 6 jaar, misschien iets langer, ligt eraan wat de persoon doet, krijg je de orde van het Verkenscupje. Ja. Dan hebben we er weer zo in de schoenen die je fijn kunt opspelden. Dat is de orde van verdiensten. Daar Ja. wil ik eigenlijk wel eens even wat dieper op ingaan. Want wanneer krijg je er zo een? Ja, wanneer krijg je er zo een, Rob? Wie langer dat je lid zit en doet voor de vereniging, wordt je waardering ook alleen maar groter. En dan kan je uit op het orde van verdiensten. En dat is, daar moet je toch wel al een aantal jaren meelopen. Ja. Ja. Even wat dieper erop ingaan. Hè? Want wie ontsteert nou zoiets? Dat immers zit van nou, wij vingen dat die persoon deze onderscheiding moet krijgen. Kun je dat vanuit de vereniging? Of is er immers die misschien zegt van hey, wij zullen het schoon vingen als de jong bijvoorbeeld of meertje in het zundje zaten wordt? Nou, meestal wordt het ook door bestuur en door leden in de gaten gooien. Het is niet zo van, oh, dit jaar veel gedaan, die moeten we die orde van verdiensten geven. Nee, het zijn toch een aantal jaren dat je lekker flink actief moet zijn voor de vereniging. Ja, en maakt dan zeg maar niet in principe uit wat dat je dan doet. Of dat je nou met door naar de bond of je stoort al jarenlang achter de bar.
Nee, Kan allemaal. Dat kan allemaal in principe. Als je maar veel betekent voor de vereniging. Ja. En dan hebben we er nog één. En dat is natuurlijk de hoogste die je hebt. De hoesorde. Ja, Dus heel schoon in beeld brengen. Dat is de hoogste die je hebt. dat is waar, dat klopt ook. En die heet niet iedereen en die krijgt misschien ook niet iedereen. Of krijgt niet iedereen. Dan kun je wel voor een aanmerking komen, maar dan moet je toch echt al lang erbij zijn. Ja. Wil je die, Maar dan hebben we het bijvoorbeeld over 25 jaar of langer. of langer, ja. Dan moet je wel vanuit gaan. En ja, wie sommige mensen die hebben ze al eerder gekregen, bewijzen van. Maar dan doen ze ook ontzettend veel. En ligt ook aan de taak wat ze hebben. Ik zal zeggen, als je bijvoorbeeld à la Rob Korsten, een geweldige mens die ontzettend veel op zijn bordje heeft. Nou, zo'n mens komt je natuurlijk eerder in aanmerking. Als voorbeeldje zeggen. Ja, dus als je zeg maar lid ziet, dan krijg je eerder een van die anger. Puur als je lid ziet, maar wie meer dat je eigenlijk voor de vereniging doet, Ja. wie groter kans dat je hebt eigenlijk zo'n medaille te krijgen. Ja. Nou, is het natuurlijk ook zo, want dat, mensen vragen zich dat dag af. Ik bedoel, ik loop ook wel eens met zo'n schoon ding rond natuurlijk en dan vragen ze van, goh, wat is dat, wat betekent dat? Als nu iemand van boete af denkt van, goh, zou ik dat ook kunnen krijgen, dan gaat dat natuurlijk niet zomaar. Nee, dat gaat niet zomaar, maar daar hebben we wat angst voor op. Ja, Daar hebben we jij hebt er wel inderdaad- speciaals voor? Gewoon Ja. erbij pakken? Sinds een paar jaar hebben we daar met de vereniging over gehad. Voor mensen boete de vereniging ook een zundje te zetten. Dus met name van zusterverenigingen. Mensen, bepaalde personen hebben ideeën over van non-de is er al lang bij. Zullen we daar niet in het zundje zetten? En dat is de eerste medaille, dat noemen we de Ridderorde van de Werkerscup. Ja. Wanneer heb je deze in het leven geroepen? Want het is er uiteindelijk pas later bijgekomen dan ook. Ja, we hebben het toen over gehad. Toen zat ik nog zelf in bestuur. Hebben we het over gehad van we moeten mensen ook eens van boete af, die veel voor de verenigingen doen, voor zusterverenigingen, ook eens in het zundje zetten. Want met name wij als vereniging, de Werkerscup, kunnen ook als voorbeeld bij de Rockstekkers een medaille aanvragen voor een van ons leden. Ja. En dan met name is dat zo in de week ingeslagen, ja. Ja, dit is natuurlijk gewoon een heel schoon initiatief. Want ik zeg al, de prins kan elk jaar een heel schoon medaille en ik kan nog kiezen wie dat er natuurlijk een medaille geeft. Ja. Maar ja, dit is gewoon iets speciaals. Als je echt iets binnen de vereniging doet, of er is iemand die zit van, goh, beste Werkerscup, zou je daar in het zundje willen zetten, dan gooi je er natuurlijk over in beraad, want dat wordt niet zomaar gezag van de nomen. Nee, dat wordt altijd overlacht en bekald. En dan, als dat goed wordt gevonden, dan gaan we die mensen in het zundje zetten, ja. En Wim Of dame. En Wim beslist dat dan? Is dat eigenlijk het bestuur of is het door meerdere man besloten? Nou, bestuur is dat wordt voorgelegd aan bestuur en uiteindelijk zal Vorst Dennis de beslissing zeggen van dat gaan we doen of dat gaan we niet doen. Ja. Hartstikke chic. Maar daar wordt wel over gekuild. Maar ik wil iets zeggen, Rob. Nou. We hadden het net over 1 keer 11, 2 keer 11, 3 keer 11. Dat zijn medailles. Als je 1 keer 11 jaar lid zit, krijg je zo'n medaille. Ook zie je alleen maar lid. Want we hebben natuurlijk op 100 leden. En niet iedereen is bij de Rood van 11. Nee. Alle leden die 1 keer 11 zijn, krijgen zo'n medaille. Maar zie je bij de Rood van 11, dan krijg je 1 keer 11 medaille. Maar dan wordt er ook een medaille aangevraagd aan de BCL. Voor de persoon die 1 keer 11 roodslid is. En zo is dat met 2, 3 en ook met 4 keer 11. Ja. 4 keer 11, komt je neerdek voor. Gelukkig komt het voor. En dan werd je eerlid van Vastelandvereniging de Werkerscup. Ja. En dan komen de mannen van de BCL komen er ook naartoe. Die komen er ook. Dat is een hele speciale happening. Hij heeft het metgemaakt. We hebben het meegemaakt, ja. Met Dus, Jan en door Beerbongers, onder andere. Ik hoop niet dat ik nog iemand wil vergeten, nee. maar dat zijn een aantal personen die hebben dat mogen ontvangen. Ja. Dat is zo'n voorbeeld van in ieder geval wat nog vrij recent eigenlijk gebeurd is. Ja. Ja. Nou, hartstikke schoon dat dit is. John, Wim weet komt er nog in de toekomst wel ook weer een ander schoon medaille bij. Dat weet je niet. Dat we kunnen niet in de toekomst kijken. Nee. Maar ik vind het wel heel goed dat je dit doet. Want ja, een vereniging draait gewoon nou eenmaal op vrijwilligers. Zo is het. En zonder vrijwilligers zie je nergens. Nee, dan kun je niks. Nee. En ja, laat ik gewoon geen oproep doen, maar als er mensen bij zijn die graag bij de Werkerscup lid willen worden,
geven zich op. Ja, geef zich op. Nog even een dingetje zo, want dat is ook wel iets. Want dat werd ook wel eens gevraagd. Als je nou zo een kriest, ik neem toch aan dat je ze wel ook allemaal moet dragen. Of werd ze nou ook gezegd van als je een nieuwe kriegt, moet je dan niet meer dragen? Nou, vorig was dat wel. Dan had je onderhand 1 keer 11, 2 keer 11. Had je neveneen hangen. Dan kreeg je misschien nog een medaille van een rooksteker. De rooksteker of wie noemt ze. En dan had je een heel testje van een smoking had je voorhangen. Toen hij weer gezegd, luister, wij wat we doen. Eerder jaar de hoekstongerscheiding die je krijgt. Die draag je dat jaar. Ja. En ja, want een heel pak hier er wel aan een testje. Ja, die in het leger doen dat natuurlijk ook. Maar ik snap het wel dat dat voor de vastelovende angst is. Ja. Nee, maar het is wel goed ook om te weten. Want er zijn erbij die zeggen met van ja, maar ik kan het toch allemaal dragen. Dus. Nee, bij ons is ook sinds een paar jaar hebben we gezegd van... want de ene had er zoveel ophangen en de andere had er geen. Gewoon de hoekstongerscheiding die dat jaar krijgt, die moet je opspelden of dragen. Ja. Maar nou mag iedereen het gewoon lekker zelf bepalen. Ja, ik heb je ziet gruusdingen om het te dragen, hè? Dus tuurlijk, dat moet je altijd dat is ook zo. En je ziet ook gruus als je krijgt. Ja. En je kunt dus wisselen en een keer een andere. Ja, 1 keer 11, 2 keer 11. Ja, bijvoorbeeld. Ja, zo kun je dat doen. John, dankjewel voor de komst naar de studio. Heel graag gedaan. Ondanks dat er geen vastelovend is, kon ik het wel zeggen. Fijne vastelovend en absoluut tot snel. Dan maar op een andere manier op. En ik zou zeggen, ook voor de kijkers, mensen, houd je gezond. En we zien het volgend jaar in 2023, maar dan wel met vastelovend. Zo is. Robbie, bedankt. Graag gedaan. Vandaag gaan we het hebben over de bonte oven. Iets wat wij eigenlijk al voor het tweede jaar op rij moeten missen. Ik heb Frans Adriaans in de studio en Ellen Jansen. Welkom. Frans, wij komen wel iedere keer weer bij elkaar, hè? Ja, dat is me gehoord, hè. Het lijkt wel of dat we onafscheidelijk zijn. Ja, het giet erop lieken, joh. Ja, we kennen elkaar echt al heel lang. Dus dat, ik ben er blij mee. Kijk, dat is in ieder geval fijn. Dan heb kan ik tegen mijn test steken, dacht ik zo. Goed, welkom allebei. Frans, geen natuurlijk ooit bonte ovenspeler. Ja. Ellen dichtgespeeld op dit moment nog bonte ovens. Dus in Altwert Heij, bij de Heikneuters. We gaan eens even de dingetjes neer van elkaar leggen. Want dat lijkt me toch wel schoon om te doen. Frans, wie komt je vroeger aan de humor voor de sketches bij de bonte ovens? Ja, dat is wat ik invult. Je moet gewoon om elkaar kijken. En de mensen en het publiek en de situaties geven u dat aan. En dan maak je zelf krulletjes aan. Dus de humor. En een vuurbeeldje. Bij gisteravond zit ik naar de televisie te kijken. En toen hij het over grensoverschrijdend gedrag. En toen zeg ik ineens die Annie, daar heb ik een contract mee. Toen zeg ik tegen van, merken hebben grensoverschrijdend gedrag. En zit er, oh ja, dat zie ik ook wel mij denken in beeld. Ja. Dus, het humor is ook makkelijk wat dat betreft, ja? Ja, dus ze geven het zelf aan. Hè. Ja. Dus dat is zo gebeurd. Ja. En daar werk je dus een elk jaar aan. Ja. Als ik op televisie zo of zo, dan worden we turfelken met een leertje en een buksje erin, een kladblok. En dan schoot ik op en dan maak ik aantekening. En dan op een gegeven moment ging ik schetsen schrijven en zo. Maar keek je bijvoorbeeld aan vroeger ook naar, ik noem maar wat, cabaretiers of comedies, dat je zag van, nou ja, dit is nou echt gewoon een doel van wil ik het één op één of kopiëren of toch een andere draai aan geven? Ja. Dat inderdaad, dat die ik ook. En ik ben met mannenkoer in Polen geweest en daar had je ook cabaret op de televisie en zo. En daar had je ook dingen van, potverdomme, dat hebben ze goed gevonden. En dan ging ik met Adrie, dat ik de koers maaien, kun je dat maken. Bijvoorbeeld golven, die op en neer. En dan een of een badmutsen tussen, dus dat in het water loog en de stomste kaal. En dan, van die Polen verstond je natuurlijk niks. Maar de maaie zelf, die zag allemaal, politie niet, wat zit er mij nou? En dat was misschien wel dat bestellen bij de Chinees-Frans, dat kan ook. Dat wordt Pools. Oh, dat wordt Pools, oké. Oké. Ja, duidelijk. Ellen, als we dan even, nu eerst Frans dit zo vertellen. Dit speelt ook bonte ovens. Kijk je dan ook naar cabaret, comedies? Of doe je dat nog steeds hetzelfde als bij dat Frans dat vroeger deed? Ja, dat denk ik wel. Want je haalt eigenlijk overal er dingetjes vanaf. Al is het, je pakt je ook wel eens bestaande stukken, die verandert je dan weer. Dan goes je door wat van de actualiteiten van Noteby of YouTube is er natuurlijk nu wel. En volgens mij deze bios vroeger veel stukken ook uitwisselen tussen verenigingen, maar dat is nu minder. Ja, maar ja, als je al eens een paar grapjes hebt van
van internet, dan kon je nog een heel stuk. En Maar is dat geen gevolg? Dat je er nu echt tegenwoordig mee zit? Dat er YouTube is, internet, want eigenlijk in principe ziet iedereen alles al. Ja, dat klopt, maar ja, gods. De ene heultje hiervan en de andere heultje overvan. Dus de ene denk ik naar Andrie van Duin en de andere denk ik naar Goedemond of weet ik het. Ja, ieder iets in zijn eigen humor. Ja. Dus ja, het is altijd wel iets dat mensen dingen herkennen, joh. Ja. Ja. Maar ik denk dat je met beide wel gewoon kunt zeggen met van luister, als je zo wat doet, dan geeft zo in ieder geval een eigen draai aan. Dat moet gerust eens op lieken, denk ik. Maar ja, dat je het pakt toch ook wel eens dingen over. Want we hebben ook wel eens een stuk van Andrie van Duin gedaan, zeg maar. Maar dan meer ook met de gedachte dat je dan zoiets van het stuk is gewoon goed, dan gooi je niet aan het schaven. Dat bedoel ik. Ja. ja. Want wie goed kan het hebben, Ja, maar dat zie ik dat zie ik bijvoorbeeld doen. Ik zie inderdaad een stuk pakken en dan zie ik zeggen van goh, ik wil er toch geen mijn eigen draai aan geven. Dat kan ook, ja. Maar van alles, hoe moet ik dat zeggen? Je verzint van alles bijeen eigenlijk. No-stukken, ooistukken, anekdotes die je eisen, stomgrapjes, stomstreek van mensen. Ja. Dus dat kun je overal en ergens van. Ja, daar kun je natuurlijk altijd wel wat mee. Frans, wie ging het dan over vroeger aan toe? Repeteren bijvoorbeeld. Want tegenwoordig, dat duurt ze, dan beginnen ze heel laat, hebben ze een korte tijd, wordt er heel veel gerepeteerd. Was dat vroeger ook al zo of zat er een langere tijdsbestek in? Nee, dat is in oktober ongeveer, dan komen we bijeen met een paar man. En dan zag ze meestal, hey Fransje, wat heb je? Die hij meestal niks. Nou, hij gaat alles wat ik zeg uit het leedje onder de televisie of wat me opgevallen wordt. En hij gaat een heel eentje schetsen kloor en dan gingen we dan werken, precies wat hij mevrouw vroeg. En dan gingen we er teksten in zetten. En meestal geojoor, dus stomme kaal. Er is niks gewoner als wat de mensen fijn vinden, is stomme kaal. En wat niet kan en zo. En dan met een nuchtere gezicht zeggen. Vaar me een beetje show erin. Nu is er een hele hoop show op dit moment. Mm-hmm. Met prachtige kleier die ze gaan horen. En veel zachten van, ja, we spelen de boer, wat hij hier nog in de kast hangen. En dan dieven dat aan. Maar dat lukt je altijd. Daarna gingen we repeteren. En dan wordt het rollen verteld. En dan hebben we het moeilijk. Want dek veel de bonte avond vlak nog nieuwjaar. Mm-hmm. Dus je moet je met de kerstmis en zo moet je gaan repeteren. En dan worden ze toegezegd niet blij met. Nee. En, maar dat is allemaal gelukt. En zolang als ik metgespeeld heb, wordt het altijd vuur even begossen, uitverkocht. Ja, maar ook ja, dus een vrij kort tijdsbestek zeg maar eigenlijk om u denkt te repeteren voor de bonte oven zelf. Ja. Op laatste vuurstelling ken je dat meestal wel. Ja. Wie gaat dat op Albert Heij? Is dat ook een kort tijdsbestek of nemen ze toch wat langer de tijd? Nee, dat is eigenlijk precies hetzelfde. Ik denk dat er in niks veranderd is. Want september, oktober begint je en dan hoop je dat je toch eerst november kun je gewoon repeteren tot je alles bijeen hebt, je stukken bijeen hebt. Ja. En dan de rollen verdeeld. Ja, net wie dit jaar hebben we dat eigenlijk ook. Ja, en toen kwam Rutte van, schat je maar weer mee uit. Ja. Helaas. Ja, daar moeten we niet in de bonte over laten spelen in ieder geval. Nee. Lijkt me in ieder geval een goed plan. Nee, nou, heb je op bonte over ook altijd sketches en weer dingen in gezegd. En dan, ja, dat blijft op een of andere manier blijft dat hangen. Hè? Want dat is dan toch iets dat immers denkt van wie hij het verzonnen. Frans, als ik tegen u zeg, pak je een sigaar en goots. Ja, dat wordt een opening. En dus we begonnen altijd met een grote opening. Mm-hmm. En toen lieten we daarboven hoog 2 juryleden zitten. En de buurt komt dan de artiest. Een aankomende artiest. En die moest dan wat doen. En als die aangenomen wordt, dan dacht je, ja, dat is wel wat. Maar toen in die schets, die wordt er allemaal afgeveegd, zou ik zeggen. Die worden niet goed in de vorm van gehuurd nog van ons. Ja, gehuurd nog van ons. En dan kijkt hij zo omhoog. Ja, pak je een sigaar en groot. En dan kost hij vertrekken. Ja. En toen had ik een grote toet. En ze waren zo in een zaal tussen de mensen. En dan kom ik naar boven. En ik zei, daar even laten kijken wat ik kan. En toen zag ze ook tegen mij, pak je een sigaar en groot. En toen pak ik de microfoon onder de stiel. En daar had hij een instrument op gemaakt. En toen spuurde ik op de stiel van de microfoon. Alles wat er loog. Ik pak je door wat.
En die sigarendoekels pijnig. En daar had ik een panfluit ingebouwd. Toen speelde ik zo op die panfluit, op die sigarendoekels. En zo. Ja, dat wordt prachtig. Ja. Pijnig een sigaren gooien. Ja, vooral mensen van nou, zeg maar, die zullen echt denken van, dat nog nooit gehuurd. Maar oudere mensen die gewoon misschien denken van, dat herkennen we. Ik heb zelfs meegemaakt, wie ik in de rood kwam, dat er een stomme Carla in de rood was, de burgemeester, Matti. Dat is een prachtige mens, helaas overleden. Maar die zag een keer tegen en daar wordt meugend en zo. Pak je een sigaar en gooit, zag je tegen dat roodsplit. Dus dat is in ieder geval ook blijven hangen wat dat betreft. Ja, dat is blijven hangen. Heb je zo op Altwerd ook wel eens wat met gemaakt? Ja, niet van een bron te over. Je weet wel, Erik Vikkegebroek zit nog wel als dekker dat beurs. Mm-hmm. Ik ben in 2019 ben ik samen met mijn mensen Prinspa geweest en hij. En toen wie dat ze dan als vroegen, en op een gegeven moment zeg ik tegen mijn mensen van, dat beursje, we doen dat. Ja. En dat zie ik nu iedere keer terugkomen, dus dat is wel grappig van, dat beursje. Ja. Maar dat is wel schoon in ieder geval dat het op die manier wel blijft hangen. Dat zijn die dingen, die met wie dat 40 zusters Kervel speel je, met Wilver Gelderop, Willen ook al overleden, helaas. Trouwens, ik zag een foto op mijn studeerkamer hangen. Van de 16 zijn er al 8 overleden. En daar hebben we altijd gezegd, Kervel, waar ze niet zien. Waar ze niet zien. En dan huurde ik in de vasteloventje, zei dan rond het woord. En je liep langs het buffet. En dan zag ik wat tegen ene. En dan zag hij, waar ze niet zien. Ja, goed. Dankjewel voor de komst van de studio allebei. Schoon om te kijken wie dat vroeger ging en nu. Eigenlijk is er heel weinig veranderd. En hopelijk kunnen het nog heel veel jaren zo blijven. Dat blijft ook. Dat moet, hè? Het gaat nooit kapot. Nee, dat mag ook niet. Nee, zeker niet. Laten we die oproepen in ieder geval van jullie ook doen dat dat zeker niet mag gebeuren. Alsjeblieft. Dankjewel voor de komst van de studio en natuurlijk ook voor u beiden. Toch een goede vastelovend. Dankjewel. Ja. Pas even aan het eind gekomen van deze eerste aflevering van Dag Onverweer. Volgende week dan zijn we terug een beetje de vastelovend in de hoeskamers te brengen. Dan ben ik weer nieuwe gasten aan tafel die komen vertellen over het prinsenschap, over medailles en uiteraard gewoon ik dan weer een schoon onderwerp aan het vuur leggen. Heb je de uitzending nou gemist of deels gemist of wil je het gewoon lekker eens een keer terugkijken? Dat kan natuurlijk. Verhalen de uitzending. Dat doen we normaal altijd om 8:30, maar dat hebben we nu vervreugd naar 6 uur op het televisiekanaal van Wierde FM. En mocht je nu denken, ja dat haal ik echt niet. Ook online is het gewoon terug te vingen. En je kunt ons natuurlijk ook volgen op Facebook. Facebook.com/DagOnverweer. Ik wil mijn gasten voor vandaag bedanken voor hun komst naar de studio. U allemaal bedankt voor het kijken. Blijf gezond en heel graag tot de volgende week. Het laatste muzikale woord, dat geven we aan Claire. Op zoek naar het geluk kom ik dich tegen. De droom schijnt aan de bar, was gaat verleggen. Ik word al gauw op dich verliefd, dat wil ik weten. Ik zag stil tegen dich, blijf maar bij mij. De nacht is nog zo lang, kom in mijn armen. Dat ik dich eens verwin en een schat waren. Als ik dich zie, dan voel ik mij in de hemel. Vannacht wil ik met dich gelukkig zijn. Nog eens op tijd misschien. Als ik hem draai verwacht ik dat een herochten terugweg kan zien. En al die jaren word ik nergens thuis. Het is goed geweest, breng mich maar naar huis.
Kom, laat ons naar het zee gaan, waar vaste loven is ontstaan. Hier ben ik geboren, gelukkig geworden. Ik kom ver, maar ik kom al altijd weer terug naar het stadje van plezier.